Heerlijk gaat het bij mij en ik ben ook weer heel blij dat ik erbij mag zijn. Al die mensen hier achter me, het is gewoon fantastisch om hier te mogen zijn. Wat gaat er door je heen als je zoveel mensen ziet staan op zo'n plein? Ja, ik heb het al wel een aantal keren meer gedaan in mijn leven, maar toch iedere keer opnieuw weer ben je er trots op dat je daar op die bühne mag staan, die microfoon vast mag pakken en hallo tegen al die mensen kan roepen. Hey Andy, hoe gaat het verder met je? Want we hebben al een tijdje niks meer gehoord van je. Nee, ik heb even een klein beetje afzijdig gehouden. Niet omdat ik dat wilde. Ik ben echt aan het werk aan wat nieuwe dingen. Ik ben een nieuwe cd aan het voorbereiden. Dat is al een hele tijd. Maar volgend jaar zit ik 25 jaar als Andy de Wit in het vak. En dan wil ik toch met iets heel speciaals komen. Ik ben in ieder geval bezig met een nieuwe single. Die moet er binnen 2-3 weken zijn. Hij is eigenlijk al opgenomen. En hij moet nog even langs de platenmaatschappij. En nog even kijken of er nog wat toetertjes en belletjes aangemaakt moeten worden. En dan komt hij zeker op NTV Oranje en Hoop Radio NL en al die andere stations die wij in Nederland hebben. Zeg Andy, we weten dus al hoe die single gaat heten. Nee, dat weet je nog niet. Jij wel? Ja. Vertel het maar. Nee, kan ik nog niet. Het is namelijk een cover. De allereerste, ik heb nog nooit een cover gedaan. Ik ga een cover doen. En ja, ik vind het zo leuk dat ik die titel kan vasthouden. Dat die echt geperst is. Zullen we dan gewoon zeggen hoe die oorspronkelijke plaat heet? Dan weet je het ook, hè? Jij lijkt wel zo een van die sportslaggevers. Die wil ook altijd het uiterste weten. Nee, ik kan daar niks over zeggen uit bescherming voor het idee wat ik gemaakt heb. Ja, gaat heel lekker met optredens. Ik heb zelfs redelijk wat werk in België staan, omdat ik net over de grens woon. Nederland gaat lekker. Veel partijen, veel feesten. Leuke festivals om te doen. Ik ben net terug uit Kroatië, dus het span kan weer helemaal gaan beginnen. 15 augustus bijvoorbeeld de grote mosselfeesten in Ierseke. Sta ik samen met de havenzangers, 2 hele goede collega's van me. En ja, het wordt gewoon weer een heel fijn najaar, zoals mijn agenda er nu uitziet en de plannen die ik allemaal heb.